Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht: steeds meer gevallen van witwassen. Dat zei de minister van Justitie, Shelton Hato, gisteren tijdens een vergadering in het parlement. Hato gaf aan dat uit cijfers blijkt dat er steeds meer gevallen van witwassen worden vervolgd. Zo werden in 2023 26 personen voor witwassen vervolgd. 4 jaar eerder waren dat er nog 15. Het aantal zaken van witwassen dat verband houdt met drugshandel en waarbij personen zijn vervolgd was vorig jaar 163. In 2020 waren dat nog 125 zaken. Het parlement sprak gisteren over nieuwe wetgeving om professioneel witwassen aan te pakken. Volgens Amnesty moet Aruba meer bescherming bieden. Dat gaat over een rapport dat officieel vandaag is gepresenteerd en waarin Amnesty kijkt naar de wijze waarop Aruba omgaat met illegale Venezolanen. Aruba heeft daar nog veel werk te verrichten. Dat is de conclusie van Amnesty. Zoals bekend heeft Aruba een asielwetgeving, maar wordt het niet altijd correct toegepast. Zo zegt de mensenrechtenorganisatie Amnesty International in het vandaag uitgekomen onderzoek Rules but No Protection. Het rapport belicht het gebrek aan specifieke asielwetgeving op het eiland, problemen met vreemdelingendetentie en zorgen over de behandeling van Venezolaanse asielzoekers, onder wie kinderen. Dan gaan we naar het bericht over een openbare vergadering over de HAP. Er komt op 14 oktober een openbare vergadering over de huisartsenpost, naar aanleiding van vele klachten, onder meer van mensen die er gebruik van maken. Op sociale media wordt er veel over gesproken en oppositiepartijen willen daarover praten met de minister. Opvallend is dat het verzoek vorige week dinsdag werd gedaan. Kort erop werd ook een verzoek gedaan voor een spoedvergadering met minister Silvania over de kwijtschelding van belasting. Die is afgelopen donderdag gehouden en de spoedvergadering over HAP wordt 14 oktober gehouden. Volgens de oppositie had dat veel sneller gekund. En vooral Giselle McWilliam van der Man zei gisteren tijdens een vergadering in het parlement dat er meer moet worden gelet op een snelle agendering van spoedvergaderingen. Dode vissen op het strand, dat is een opmerkelijk verhaal. De extra-fotograaf werd gisteren gebeld door vissers dat bij Cura di Buriku dode vissen op het strand zijn aangespoeld en ook dode cargo. Hoe dat komt wordt onderzocht, want het kan erop wijzen dat er een groter probleem is in het water. Maar tegelijkertijd zei een van de vissers tegen Extra dat er gisteren een bootje uit Venezuela langs vaarde en misschien heeft hij al die vissen wel gedumpt. Dat wordt dus onderzocht. Bezoek van premier Sint Maarten, bezoek van minister Luc Merselina aan Kilmar Pik Pisas van Curaçao. Het was een prettig bezoek. De twee waren blij om met elkaar te spreken over heel veel punten. Onder meer de ENJA-resolutie die Sint Maarten nog moet tekenen. De situatie rond Winair, de introductie van de Caribische gulden, de nieuwe regering van Sint Maarten waaraan wordt gewerkt en verkiezingen op Curaçao. Ook het probleem met de elektriciteit dat Sint Maarten heeft werd besproken en Pisas heeft Sint Maarten hulp aangeboden om die te helpen oplossen. Dan brand in truck die Johnny Cake gisteren tegenover de kerk van Santa Rosa. Naast Riet Santa Rosa staat al heel lang een truck die Johnny Cakes verkoopt en daar kwam gisteren rook uit. De truck was dicht. Brandweer is gekomen, heeft de truck opengebroken en zag dat in een van de vuilnisbakken rookontwikkeling was begonnen. Dus men is blij dat er snel brandweer is gekomen om erger te voorkomen. Derek Jones aan de slag bij FFK. Er gebeurt veel bij de Curaçaose voetbalvereniging, de Curaçaose voetbalbond moet ik zeggen. Er is een normaliseringscommissie ingesteld na het vertrek van het gehele bestuur. Die heeft aangegeven dat de financiële situatie precair is. De start van de voetbalcompositie is nog niet in orde en dat zal misschien nog wel eventjes duren. En dat is ook een zorg van veel voetbalclubs. En om de situatie draaiende te houden, de dagelijkse gang van zaken, is Derek Jones benoemd. Hij is natuurlijk bekend als directeur van Aqualectra, voormalig directeur van Aqualectra. En nu is hij ingehuurd om de dagelijkse gang van zaken bij de FFK in goede banen te leiden. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug.
extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En we beginnen met een mooi verhaal van een 8-jarige Curaçaose kartingkampioen. Die kwam gisteren aan op Curaçao, Win Godschalk. We hebben beelden van zijn aankomst. De jongen is dus pas 8 jaar, maar heeft het heel goed gedaan tijdens de Indiana Grand Prix in Amerika van de United States Pro Kart Series. Heeft hij een overwinning behaald. En dat op 8-jarige leeftijd, dat is iets om trots op te zijn. Dat zijn de ouders ook. Win Godschalk is echt een liefhebber van karten en hoopt ooit daarmee in de Formule 1 te gaan racen. En zijn grote held is Max Verstappen en hij hoopt ook ooit in eenzelfde race met Max Verstappen te rijden. We wensen hem heel veel succes. Dan gaan we naar Aruba, want Amnesty International heeft daar een rapport over gepresenteerd. Voor het eerst is gekeken naar de wijze waarop Aruba omgaat met de opvang van Venezolaanse vluchtelingen. We spraken daarover met Dagmar Oudshoorn, de directeur van Amnesty International Nederland. En we vroegen haar, er is al veel onderzoek gedaan naar Curaçao, er zijn veel kritische rapporten over verschenen. Is de situatie op Aruba anders? De situatie op Aruba is anders, in die zin dat Aruba het vluchtelingenverdrag heeft ondertekend. Ja. En dat wij dus onderzoek hebben gedaan of volgens de normen die Aruba zelf heeft ondertekend de procedure klopt. En of mensen behandeld worden zoals het moet. En, wat is de conclusie? Dat er nog een heleboel aandachtspunten zijn. We hebben toch wel in de procedures veel hiaten gevonden. Maar ze worden ook, als ze aankomen, gedetineerd. Dat is in principe de bedoeling niet, want daar zijn andere oplossingen voor. Mensen kunnen een meldplicht krijgen. Wat we zien is dat mensen worden opgepakt en gedetineerd. Wat we zien dat de voorlichting is niet op orde. Toegang tot artsen is niet op orde. De vredebewaring zelf is niet veilig en ongezond. Dus er zijn een heleboel aandachtspunten die we graag met de overheid van Aruba bespreken. En hoe gaat dat contact met de overheid? Nou, ik moet echt zeggen, ze hebben ons heel erg goed gefaciliteerd. Er is een ambtenaar verantwoordelijk voor dit dossier. Die heeft ons gefaciliteerd, dus die heeft gezorgd dat we afspraak kregen met diensten. Die heeft ervoor gezorgd dat we terecht konden in de vreemdelingendetentie. Dat we mochten spreken, dus ze hebben ons echt heel goed gefaciliteerd. En dat is heel erg prettig. Dat had in Curaçao wat meer voeten in de aarde. Ja, tot op de dag van vandaag is dat complex. Later vroegen we haar ook wat de grootste zorg is van Amnesty. En dat is toch dat illegaal, volgens hen, opsluiten van vluchtelingen. Dat moet niet zomaar gebeuren. Er zijn andere manieren voor, al dus Oudshoorn. In de kern worden alle mensen die irregulier binnenkomen, dus niet legaal of via bootjes binnenkomen, worden vastgezet. Ja. Nou, dat is sowieso iets waar dat is al de eerste tegen punt. is. Dat is het eerste punt. Ook worden vaak ouders en kinderen gescheiden. Mensen worden teruggestuurd. En voordat procedures zijn afgerond of voordat is gebleken dat ze niet veilig terug kunnen. En nu met de situatie in Venezuela sinds 28 juli is het helemaal zo dat Venezolanen niet teruggestuurd mogen worden volgens Amnesty. Als je de cijfers ziet uit het rapport, Aruba heeft een bevolking van iets meer dan 100.000. Er zouden 17.000
illegaal of ongedocumenteerde Venezolanen zitten. Kan Aruba dat wel aan? We erkennen dat het natuurlijk een groot probleem is voor eilanden die zo klein zijn om veel mensen op te vangen. Maar dat weerhoudt niet van dat de basis in principe op orde moet zijn. En dat is waar het in essentie ons om gaat. Dan gaan we naar Colombia en eigenlijk naar heel Zuid-Amerika, want er is sprake van enorme droogte. De waterstanden van de Amazone in Colombia zijn met maar liefst 90% gedaald. En de rivier, dat is de grootste ter wereld in volume. En die stroomt ook door Brazilië, Peru, Bolivia, Ecuador, Venezuela, Guyana, Frans-Guyana en Suriname. Is zwaar getroffen door de droogte. En dat heeft geleid tot vele bosbranden op het continent. Daar hebben we al veel aandacht aan besteed. Maar dat het water zo laag is, 80 tot 90%, is ook heel dramatisch voor de mensen die er in de omgeving wonen. Onder meer die natuurlijk vissen en daarvan afhankelijk zijn. Dat is nog steeds, nu wordt dat steeds moeilijker, nu het zo droog is in de Amazone. Er wordt dus veel aandacht aan besteed en ook tussen de landen onderling wordt er gesproken over oplossingen van de situatie. Wij zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal en we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.